Ik zie daar iemand. Heeft hij gewoon niks meer van zich laten horen. Oh my fucking god. Nevlies. Uit de game. Yo, dames en heren. Welkom bij deze gloednieuwe video op mijn kanaal Games 3 jongens. En vandaag heb ik natuurlijk een super chique video voor jullie. Jullie hebben het waarschijnlijk al gezien aan de titel en de thumbnail natuurlijk. Wij gaan vandaag, ik zal hem er even bij halen, de Merry Mint Pickaxe Challenge doen. En je denkt al van, challenge hè, wat voor challenge is aan deze pickaxe gebonden? Wij mogen alleen maar groene wapens gebruiken in de game, aangezien natuurlijk de mooie, ja wat zijn het, kaarsjes van de pickaxe. Mooie groene zijn natuurlijk, mogen alleen maar groene guns oppakken, met uitzondering van heals. Dus shields zijn bijvoorbeeld blauw, die 50 pots, die mag ik gewoon innemen. Bandages, minis zijn groen, dus dat is chill. Mag ik gewoon allemaal meenemen, behalve een gouden spas, gouden scar, dat soort wapens, alleen maar groene guns. Dus dat is op zich wel chill. Grijze guns mag ik dus ook niet meenemen. Niet dat dat heel erg is, want ja, waarom zou je grijs willen meenemen in plaats van groen? You get it. Maar jongens, ik wil trouwens even een dikke SO doen naar Lars Lion Service natuurlijk op Instagram. Zijn link staat ook in de beschrijving, jongens. Want zonder hem had ik deze pickaxe niet gekregen. Dus zo is een dikke SO naar jou, Lars. En check zijn Insta dus uit. En jongens, wij gaan een lekker solo potje joinen. Dus ik zie jullie in het potje. Zo, we zijn natuurlijk in het potje aangekomen. Ik zet lekker mijn mark op Frenzy Farm, jongens. Dit wordt echt een ziek moeilijke plek, man. Weet je waarom? Je hebt meestal altijd heel veel guns in dat huis liggen waar zeg maar heel druk wordt. Alleen de gok is, het moeten wel allemaal groene wapens worden. Anders zijn we echt wel de lul. Want als ik een grijze gun of shotgun, weet ik veel wat ook zie, mag ik er niet oprapen. En de enemies wel, dus... Oh my god, ik ga ook echt stuk als ik gewoon over een shotgun loop. En dat er iemand achter me aanloopt die denkt zo van... Bro, waarom pak je die gun niet op? Like, je kan dan mij killen. Ja, die weten natuurlijk niet dat we een challenge aan het doen zijn. Maar oké, ik hoop dat het wel redelijk druk wordt. Volgens mij, ik zie niemand, what the fuck? Oh jawel, jawel, oké, iets lager dan mij. Oké, ik denk al, ik zag niemand. Oké, hier is een kistje. En er moet een groene gun uitkomen, anders ben ik echt de lul. Dan moet ik met mijn pickaxe gaan spelen. En die is paars, maar ja, die telt even niet mee. Oh my god, een blauwe harpoen. Die mag ik niet gebruiken. Shit, shit, groene gun. Grijs, fuck jongens, geef maar een groene wapen, man. Grijs, ook een gun. Oké, het moet uit die kist komen, man. Kom op, give me something. Groen, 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 groen. Oh my god, ik krijg alleen maar goede shit, man. Ik mag het dan niet meenemen, jongens. Grijs SMG, oh my god, dit wordt heel kut. Er liggen zoveel wapens waarmee ik... Nice, oké. Wow! We hebben een groene SMG. Oh my god. Deze kist heb ik niks aan waarschijnlijk. Oh my god, ouwe. Oké, ik heb een idee. Ik heb een idee. Iemand gaat 100% voor die spas daar. Ik voel het. Oh my, ik kan hem niet oppakken. Oké, wacht. Zit hij naar beneden? Iemand gaat 100% die spas pakken. En dan spreek ik hem helemaal vol. Hij zit daar, man. Shit! Ik heb geen shotgun. Ik heb wel shield zo, dat is nice. Kom alsjeblieft hierheen. Nice. Oh kut, ik kan niet bouwen. Oh shit. Oh my god, dat ging nice. Bro, gast, deze kerel geeft me gewoon alles wat ik nodig heb. Oh shit, hey, dankjewel bro. Trouwens, heals, wat ik volgens mij al zei in het voorstukje voor de game, mag ik wel gewoon allemaal meenemen. Ook als het grijs, blauw of wat dan ook. Heals staat los van de challenge, alleen maar guns. Die mag ik gewoon niet hoger dan de green pakken. Bro, er ligt een gouden fucking spas beneden. Een gouden gast. En ik mag hem niet oprapen. Ik wist dat er zoiets ging gebeuren. Normaal vind je nooit zulke dikke wapens. En eenmaal doe je een challenge als je hem niet op mag rapen, dan krijg je wel even zo'n lekkere spas eruit de kist. Ah, groene sniper. Kijk, dit vind ik wel leuk. Yes, oké, nice. Nu hebben we ook een sniper. De enige sniper die we ook mogen gebruiken in deze game. Oké, chill man. Hier kan ik wel mee leven man, met deze loot. Dit is wel te doen. Dit kan nog wel. Volgens mij zag ik daar iemand op de zombie eiland. Ja. Ziet hem daar lopen. Sniper. Oké, dat was gewoon een YOLO schot. Zit hij nou in zijn vishengel? Is hij nou in zijn uppie daar? Oké, hij gaat... Oh, die was close. Oh my god, deze gun is zo kut van een afstand. Oh my god. Shit, man. Bro's. Oké, wacht, ik ga naar hem toe. Fuck it. Dat zijn mijn kills. Ik moet daar mengen, jongen. I want some kills. Wat is hij aan het doen? Fuck, hij blijft er stil zitten. Wat doet hij? Oké, ik ga hem killen. Dit is ook... Het is drukker hier. Oké, nice, chill. Ik zit te denken, wat doet hij? Zou ik hem gaan pushen of die andere guy? Oh my god, ik weet niet wie ik ga pushen. Ik ga deze guy pushen, fuck it. Oh my god, het is zo druk hier opeens. Maar dat is nice, chill. Beter dan natuurlijk die dode boel bij de farm waar we net vandaan kwamen. Hop, dat is één. Let's go, man. Die kill was die kill was fucking nice, ouwe. Oké, nu deze guy. Bro, waar de fuck ben je? Hallo? We zitten nog steeds achter, hè? Wacht, ik ga in deze portal ding... Dan sprint ik zo naar hem toe. Dit wordt fucking ziek. Let op deze noscope, boys. I call it. 360. Hop. Noscope. Holy shit.
Bro, deze guy, ouwe. Traps. Let's go. Oké, tech. Let go, boys. We got him. Ladies and gentlemen, we got him. Oké, dat was best wel een... Oké, chill. Twee killetjes erbij, jongens. Zo doen we dat gewoon. Alrighty then. Ik ga even die andere chap looten die ik daar verderop heb gesniped. Blauwe tech. Iedereen denkt van, wat doet deze guy? Maar ik heb een challenge, jongen. Die spectators denken ook van, bro, what the fuck. Er liggen allemaal chille guns en zo. En je, ja. Sorry, boys. Dit is een challenge. Oh my god, er gaat gewoon een guy erheen. Dit is mijn loot, vriend. Hier, raket op je mel. Oh shit. Skrrt. Hoppakee. Oké, wat is deze guy aan het doen? Oh, dit. Is dit een bot? Sowieso een bot, ouwe. Dit is een bot hier. Met de pickaxe, vriend. Hoppakee. Oké, dit is geen bot. Oké, dan met de tactical dan maar. Ah, ik wou een pickaxe, man. De Minty pickaxe challenge. En dan wou ik hem ook nog pickaxe ook na. Maar het was volgens mij een bot. Maar volgens mij... Oh, shit. Oké, het wordt wel druk hier, man. Oké, dit is wel echt een... Dit is wel nice om te weten. Dat hier best wel veel mensen naartoe komen. Dat is wel chill. Besef, die guy die mij sniped, heeft gewoon één schot gelost. En daarna is hij gewoon... Ik zie daar iemand. Heeft hij gewoon niks meer van zich laten horen. Oh my fucking god. Nevlies. Uit de game. Oh shit, man. 221 fucking meter, gast. Sowieso, dat was die guy die op het begin van mijn... of hij Daro snipte. Holy shit, gek. Die was clean, man. Headshot ook, hè. Man, man, man. Besef, hè. Ik heb al 2 headshots geschoten met een groene sniper. Besef. Die damages liggen niet zo extreem hoog als een, bijvoorbeeld een blauwe of een paarse gouden sniper. Dus, hey, dit zit wel mee, man. What the fuck? Kijk, kijk. De grote pot mag ik dus wel meenemen of innemen. Maar ik mag helaas niet die Scar bijvoorbeeld meenemen. Fuck, man. Die Scar is fucking chill. Ik heb wel echt vaak in deze game gehad, jongens, dat het, zeg maar, een beetje naaiend overkomt van... Yo, Dylan. Ja, man. Vandaag doe je die challenge, dus je mag helaas niet een gouden spas meenemen. Een paarse Scar en... Fucking hell, het trapt wel even na, zeg maar, de game. Oh, we got a fight over there. Oké, okay, nice, chill. Dan gaan we even gluren, jongens. Ik zie daar een guy, let op, snipe. Oh, die. Oké, er zit ook iemand in mijn nek. Alright, we gaan deze guy pushen, let's go. Deze guy moet even hebben. Oh, ik had hem bijna gesniped daar, gek. Wat is die guy aan het doen? Oké, shit. Oké, ik hoop niet dat er nog iemand gaat mengen, want dat is altijd het ding. Dan ga je één iemand fighten en dan komt letterlijk de hele lobby. Wow, echt iets in mijn hoofd zei echt dat hij raak ging of zo. Die sniper. Oké, daar gaat pushen. Ik ga snipen, let op. 3, 2, 1. Wat is deze guy aan het doen? Is dit een bot? Hij bouwt wel echt heel apart of zo. Bro, dit is de derde... Dit is de derde headshot die we snipen, gast! Oh nee, hij heeft een gouden oog. Ja, die moet ik achterlaten. Fuck out. Oh, en een SMG. Huh? Ja, dat doet pijn, jongens. Ha! Wat zijn mensen aan het doen, man? Ik snipe... Oké, ik weet niet of het een soort van lucky groene shit is of zo. Maar die snipes zitten er wel op, man. Ik zeg je eerlijk, holy shit, daar is fucking veel gebouwd, trouwens. Oké, even zien. HP, alles zit mee, jongens. Ik weet niet, man. Die groene of de pickaxe, ik weet niet wat het... Oh, shit. Wat ben jij verplaatst? Oh, what the fuck? Oké, hij valt. Lekker. Nice. Wat? Hoe was dat geen hit? Even focus, jongens. Hij is weer naar beneden gegaan. Wat is deze guy aan het doen? Hij zit hier. Oh my god. Ik wil niet gesnijd worden van in de back of zo. Yes. Wat is deze guy aan het doen? Let's go, got him. Bro, ik denk echt van... Gaat deze guy me nou one pump of zo? Maar hij heeft een... Hij gebruikt zijn aug in plaats van zijn shotgun. Dat is ook een hele speciale tactiek. Oké, nice, ik zie daar een guy. Hè, hè? Hè? Oké, één guy, volgens mij daar rechts zit dan een gast. Oké, daar hebben we in ieder geval al 2 van de 3 gespot. Dat is al niet... Holy shit. Oké, nu kan ik die airdrop wel gebruiken voor een pot of zo. Waar was dat vandaan trouwens? Oké,
Kijk, er zit een vlieg op mij. Er zit een vlieg in mijn softbox, jongens. Oké, ik schrok me dood van dat dier. Oké, deze guy moet ik focussen, man. Oké, ik wil niet gesniped worden door iemand. Oké, waarom gaat niks raak? Wat is dit? Deze guy is wel zeker van zijn zaak, man. Deze is wel gevaarlijk, deze guy. Toch hebben we één keer geraakt. Twee keer geraakt. Pakken we de derde keer ook. Naar beneden, naar beneden. Ik neem het zekere voor het onzekere, jongens. Straks vallen we dood. Want hij gaat nu KBM. En we vallen. Yep, dat dacht ik al. Precies. En ik kreeg niet de kill, hè. Oh my god, ik had hem zo weak geschoten, deze chap. Ik wist gewoon dat er iemand dat ging doen, man. Oh, dat was wel slim. Dat merk je nu wel, dat iedereen gewoon elkaar naar beneden aan het jagen is. Oké, okay, chill, man. Oh, de. Godzijdank dat we dat hebben overleefd. Van wie Oh my god, die had me bijna gehit daar. Dus dit is een grappen maken hier. Sniper reloaden. Waar zit die andere chap dan? Hier zit een guy, maar waar is die andere gast? Doe daar. Nades, naar beneden. Weer naar beneden. Oh my god. Ja, ik vertrouw die Nades echt niet, man. Zit weer zo'n smieg daar. Kijk, hem zitten daar ook, hè. Oké, die guy zit hier. Waar zit deze gast? Oké, I want the win, man. Hij is fucking low, hij is fucking low. Hij is zo low. Ah, man. Wat een bemoeien al die andere guy. I got this, boys. I got this. Voor jullie, hè. Voor jullie. Waar zit die gast? Er ligt een airdrop daarnaast. Waarom pakt hij die niet? Ik heb genoeg mats, boys. Maar ik wil even op de high ground zitten, man. Want waar is deze gast? Oh my god. Hop, weer een headshot, let's go. Nu de laatste guy, die zit daarin, man. Alleen het kutte is, volgens mij ligt daar fucking veel heals en heeft hij gewoon weer HP erbij. Wacht, ik ga even deze guy looten. Oké, geef niets, we got this. Groene tech, I love you, man. Kom op, geef me wat geluk. Holy shit, ik schrik me dood van die guy. Alright. Deze guy is wel goed met bouwen, man. Dat is wel kut. Want ik ben dat niet echt op dit moment. Naar de CSO. Oh my god. Floppers. Ik ga niet weer dood door de CSO. Flikker op. Minis. Die floppers zijn echt de beste uitvinding ooit. Holy shit. Kijk hoeveel HP ik weer heb gewoon. Shit, mijn shotgun. Alright, jongens. Dit is nog fucking erge guy ook nog. Mini, hij heeft een RPG, dus hij moet niet hierop schieten. Dan ben ik de lul. Dat gaat hij nu doen. Yep. Kom op, man. Hij gaat weer die RPG gebruiken. Fucking leien wat hij is. Ik wil die airdrop pakken, man. Kom op, schiet. Let go. Let go. Let go. Let go. Oh shit, man. Oh, get fucking wrecked, bro. Oh shit. Oh my god, die headshots waren lijp. Die fucking game was echt insane, gast. Een teringlijpe win. Fucking veel headshots op die snipers, op die hoofd. Bam, jongen. Holy fucking shit, gek. Oh, damn. Get wrecked, vriend. Get wrecked. Oh, man. Dit moest er even uit. Deze win was echt fucking spannend op het einde, man. Holy shit, bro. Ouwe, man. Nog even een dikke SO naar Lars Lionsurfs natuurlijk. Zijn Instagram zal in de beschrijving staan. Check hem uit. Want zonder deze pickaxe hadden we 100% niet de luck gehad om deze game te winnen, man. Hey,
onze mooie Mary Mint X challenge is dus geslaagd. Dus vond je deze video leuk? Laat dan even zeker het weten met een blauwe duim, jongens. Dat is super doos. En vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. En holy shit, deze game was spannend, jongens. En jongens, ik zie jullie bij de volgende video. Later, mensen.